Check one, two, check one, two. Maar als ik dan iets zeg, moet het natuurlijk ook verteld worden. Als ik iets zomaar zeg nu, bij aanvang. Oh, jij gaat... Oké. Alles wat ik zeg, ga jij vertalen. Oh ja. Wil jij die liever? Van ons. Is op naam opgeslagen daarin. Maar ik ga ze aangeven.
Check, dank u Jezus. Oké, gaat vertalen. Maar kondig jij dan de zus aan? Nu? Ja. Ja, ja. Oké. Aleluia. Halleluja. Boa noite, Turhende. Bombini. Goedenavond, iedereen. Welkom. Laten we opstaan. Laten we lanta para. Para nos vai hasi oração. Amém. Para nos chama Espírito Santo. Bombini me meio de nós. Para sim Espírito Santo nos está nada. Sim Espírito Santo nos não por hasi nada. Ta Espírito Santo ta guia nós. Este sum que ta hasi turcos possível. E a noite me quer um salmo 150, 150, salmo 150. Turlo que te roceia, alaba vosso Criador, alaba sea Senhor, alaba Deus de su templo sagrado, alabe de firmamento majestuoso, alabe para su obra magnífico, alabe para su grandeza inmenso. Alabe cuta tocamento de cacho, alabe cu harpa e lira, alabe cu tambu e cu bailamento, alabe riba cuerda nam de fluit, alabe cu batimento de plato, alabe cu plateno nam fribalmente, turlo que cu timbida e roceia. Tuna alabanza na Señor, alaba sea Señor, turlo que te roceia, alaba Señor, turlo que te roceia, tinku alaba Señor, turlo que te roceia, tinki alaba Señor a noche, láganos dona Dios, tu honor y tu gloria, láganos llama Espíritu Santo, bombini a mainta, paso MRC. Tu alabanza y tu adoración y denjes nos da gozo y a noche nos viene junto para alabar Señor, para glorificar su nombre y a Señor nos da reza Señor, para o Espíritu por mover de una manera maravillosa Señor, tata nos da reza Señor, cuabo Señor, por cana me meio de nós Señor, paso arriba por alabanza bota viva Señor y a noche Señor me ta declarar, me ta detracar Señor, como o Espíritu lo move de uma maneira maravilhosa e lo toca a vida na Senhor e na rua nós salimos com a bini awe no nome de Cristo Jesus me interessa Senhor awe Senhor me interessa para worship team aqui Senhor tata para abo Senhor la garanta de mente de coração de Espírito Senhor para ora nanta trazer alabança na diante do trono Senhor e para vai manolo dushi de essência na voz Senhor e para tocar o coração Senhor assim Senhor vou por mover Senhor maneira nunca Senhor a noite me está declarar que o cielo está abrir Senhor manda o ángel Senhor para servir nós Senhor tu honor e tu glória nabo tu alabança nabo nós está baixo para Senhor e nós está chamando bombini Espírito Santo bombini Espírito Santo a noite meio de nós aleluia aleluia minha alma te alabamos Senhor tu lo que te de mim Senhor te alabamos Senhor mas vou merecer tu honor e tu glória vou merecer Senhor e a noite Senhor me dá entregar esse serviço aqui tempo man para o Pai maneira porque Senhor Pai maneira porque ministrar na coração ao Senhor
En el nombre de Cristo Jesús. Ministra, Señor. Oh Dios de gloria. Ora o palabra también, Señor. Vamos palabra también, Señor. Por toca y trae transformación, Señor. Tada camina esta sanación. Vamos traer sanación. Camina, Señor. Medio de alabanza, medio de danza, Señor. Vamos traer liberación a la noche, Señor. Tu honor y tu gloria, Señor. Me te declarar, me te declarar. Cuau, Señor. Algo nuevo lo pasa. Cuhena lo sale. Llena como espíritu. Tu honor y tu gloria, Nabo. Recibe alabanza. Recibe adoración. Recibe alabanza. Tu honor. Aleluya. Boa noite. A noite nós queremos introduzir Jos, combina especialmente para ministrar a nós a noite, junto com o seu casar, Jos. Zullen we de Heer daar vast een klap over geven van wie Hij is? Halleluja. Oh, u spreekt allemaal Nederlands. Prijs de Heer, want we gaan Hem loven en prijzen om wie Hij is. Er is geen naam dan de naam boven alle namen en zijn naam is Jezus. Zijn naam is Jezus, amen. Zijn naam is Jezus. Zijn naam is Jezus. Oké, we kunnen gaan dansen. We kunnen springen. Je mag in je handen klappen. Als je maar beweegt. Dan gaat het vanavond ook. Lord, you are good. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Lord, you are good and your mercy endureth forever. People from every nation and tongue, from generation to generation, we worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. We worship you. We worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. You are good. Lord, you are good. Lord, you are good and your mercy enduring forever. Lord, you are good. Lord, you are good and your mercy enduring forever. People from every nation. People from every nation and tongue. From generation to generation, we worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. We worship you. We worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. You are good all the time. Yes, you are. Yes, you all are. The time. You are good. You are good all the time. All the time. You are good. You are good all the time. All the time. You are good. You are good all the time. All the time. You are good. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Lord, you are good. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Oh, people from every nation and tongue, from generation to generation, we worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. We worship you.
name of Jesus. Halleluja. Halleluja. God is goed, amen. Oh, ik hoor jullie niet. God is goed, amen. Oké, het volgende lied. My Redeemer lives. Wie van jullie weet dat onze Verlosser leeft? Oh, 2 mensen. Hoeveel van ons weten dat onze Verlosser leeft? Halleluja. Ik weet, hij heeft mij gered, mij in de vrijheid gezet. Ik geloof, ik geloof, ik geloof. Hij droeg mijn pijn en mijn schuld, heeft mij met liefde gevuld. Ik geloof, ik geloof. Ik heb een bandiero. Om dansen op de berg te zien hoe u er komen zal. Zing! Mijn Verlosser leeft, mijn Verlosser leeft, mijn Verlosser leeft, mijn Verlosser leeft, mijn Verlosser, mijn Verlosser leeft.
Halleluja. Halleluja. Want hij is een goede God, amen. Moet het vertaald worden? Hij is een goede God. Luister maar, hij is een goede God. Nee, in het alfabet. Dios tá bom. Dios da bon, amen. Amen. En dat mogen we weten tot in het diepst van ons zijn. En daarom kan het niet anders dan wij vreugdevol zijn, amen. E pensei, não por nada outro para nós estar contente hoje noite, pessoal. Dios tá bom. Amen. Oké. We beginnen in C. I speak Jesus. En als je tot bekering gekomen bent, dan wil je niet anders dan de naam van Jezus spreken, amen. Oké, u bent enthousiast. We spreken de naam van Jezus, amen. Oké. I just want to speak the name of Jesus. Hallelujah. Over every heart and every mind. And I know there is peace within your presence. I speak Jesus. I just want to speak the name of Jesus. Till every dark addiction starts to break. Declaring there is hope and there is freedom. I speak Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Hallelujah. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. I just want to speak. I just want to speak the name of Jesus over fear and all anxiety. To every soul held captive by depression, I speak Jesus. Come on. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Oh. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Listen. Shout Jesus from the mountains. Jesus in the streets, Jesus in the darkness, over every enemy. Jesus for my family, Jesus for my family. I speak the holy name of Jesus. Oh, shout Jesus, shout Jesus from the mountains. Jesus in the streets, oh Jesus in the darkness, over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Shout Jesus, shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness, over every enemy. Jesus for my family, come on. I speak the holy name, Jesus. Your name is power, your name is healing, your name is life. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire.
Hallelujah. Today we want to speak the name of Jesus. Till every dark addiction shall break in the name of Jesus. Zal verbroken worden in de naam van Jezus. Elke verslaving, elke angst, elke depressie. Every anxiety, every fear, every depression shall be broken in the name of Jesus. Amen. Amen. Do you believe in the power of worship? Você quer ter força de alabança? Do you believe in the power of worship? Você não quer ter força de alabança? Okay, let us sing. Your name is power. Your name is Healing. Your name is love. Oh, break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Say your name. Your name is power. Your name is healing. Your name is love. Oh, break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Your name is power. Your name is healing. Your name is love. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. I just want. So, I just want to speak the name of Jesus over every heart and every mind. 'Cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus. Oh, laat je horen voor de Allerhoogste Heer. Dank u, Jezus. Dank u, Vader. Dank u, Jezus. Dank u, Vader. Wij dorsten en wij hongeren naar u. Halleluja. Halleluja. Wij verlangen naar u, Heer, als naar geen ander. En het volgende lied beginnen we inderdaad in het Papiamento. Sorry, ik spreek nog steeds geen Papiamento. Moet ik het hard oefenen. En dan gaan we ook praisen in het Papiamento. En dan gaan we profiteren dat het ooit zal gebeuren. Nós estamos profetizando com beijo nos seus dedos como por papiamento. Maar onze zuster gaat het voortouw nemen, het volgende lied. Nós numa moeda bem canta e parte pro mim. Halleluja. Meskos kumbina, putas clama na awa, mi alma tas clama na abuso te deseo de mi alma y mi que adoramos.
voor u. Mijn aanbidding is voor u. Ah, laat je horen voor de Allerhoogste Heer. Wij aanbidden en loven u, wij eren u. Oh, de lofprijs is voor u, o Heer. Onze Vader, onze Heer, Heer Jezus. Oh, glorie voor uw naam, glorie voor uw naam, glorie voor uw naam. Heer Jezus, Heer Jezus, er is geen naam, er is geen naam. Er is geen naam dan de naam van Jezus. Er is geen naam dan uw naam. Yeshua, Yeshua.
the kingdom, yours is the power, yours is the glory forever. Amen. And yours is the kingdom, yours is the power, yours is the glory forever. Amen. And yours is the kingdom, yours is the power, yours is the glory forever. Amen. And yours is the kingdom, yours is the power, yours is the glory forever. Oh, and yours is the kingdom, yours is the power, yours is the glory forever. Amen. And yours is the kingdom, yours is the power, yours is the glory forever. Oh, Yeshua. Yours is the kingdom, Lord. Yours is the power. Yours is the glory. Yours is the glory. And yours is the power. Is the power. Yours is the glory forever. Amen. And yours is the kingdom, yours is the power, oh, come on, is the glory forever. Amen. And yours is the kingdom, yours is the power, yours is the glory forever. Amen. And yours is the kingdom, yours is the power, yours is the glory forever. Amen. And yours is the kingdom, yours is the power, yours is the glory forever. Oh, glory for your name, glory for your holy name.
fall amongst thousands and thousands. My beloved is the most beautiful among thousands and thousands. Yeshua, Yeshua, God redt, God redt. En God is bij macht om te redden. En Dios te salva. Dios te salva. nee, God redt, God redt. Dios te salva. Dios te salva. Dios te salva. Amen. Amen. En vandaag zal hij ook redden. En vandaag zal hij ook redden. Y ahorita me lo salva. Zij die vastzitten in verslaving. Es uno que está amarrado, es uno que está adicto. Zij die vastzitten in depressie. Es uno que está amarrado en depresión. Die nog last hebben van angst, schaamte en schuld. Que está amarrado na culpabilidad. Vandaag is er verlossing, Ahora tem liberación. bevrijding Liberación en genezing. y sanación. Zij die leven in eenzaamheid. Es uno que está sitting na mesa. Vandaag komt God dichtbij. Ahora Dios está junto cubo. Laat hem toe in uw hart. La que pide de meu coração. Want hij wil dicht bij ons zijn. E que está cerca de vos. Omstandigheden maken dat we van God afdwalen. Situação anda pone. Omstandigheden maken dat we bij God afdwalen. Aha. Situação anda pone que nós está aqui por Deus. Maar hij wil altijd in relatie blijven. Amen. Pero é que quer que relação com amém. Weet u waarom? Weet u waarom? Você sabe como? Hij is blind van liefde. Está ciego de amor. Op een positieve manier. Op een positieve manier. De uma maneira positiva. Blind van liefde voor u. Está ciego de amor para vos. Voor u. Para vos. Voor mij. Para mim. En daarom E está presente. zingen wij vandaag. Nós está aqui na. And yours is the kingdom. Vivo é reino da And yours is the power. E vivo é poder. And yours is the glory. E vivo é glória da. Voor eeuwig. Amen. Para sempre e sempre. Amém. Zullen we nog één keer zingen? Nós te cantemos vez mais. And yours. And yours is the kingdom. Yours is the power. Yours is the glory forever. Amen. And yours is the kingdom. Yours is the power. Yours is the glory forever. Amen. And yours is the kingdom. Yours is the power. Yours is the glory forever. Amen. And yours is the kingdom. Yours is the power. Yours is the glory forever. Amen. Amen. Halleluja. Aleluia. Halleluja. Aleluia. Halleluja. Halleluja. Laat je maar horen voor de Allerhoogste Heer. Geef dank aan de Allerhoogste Heer. Ja, maar Deus danke, né? Deus altíssimo. Dank u, Jezus, voor mijn leven. Danke, Senhor, para minha vida. Dank u voor mijn liefde, door uw liefde. Danke, Senhor, para meu amor. Voor uw genade. Para minha misericórdia. Voor uw vergeving. Vergeving en verzoening. Perdão. Dank u, Heer. Danke, Senhor. In Jezus' machtige Em naam. nome de Cristo Jesus. Halleluja. Aleluia. Halleluja. Als de toetsenist even verder speelt. We hebben een toetsenist op afstand. Weten jullie dat al? Halleluja, hoor dan. Zullen we een applaus geven voor de toetsenist op afstand? Os pianistas de atrás, Ah, dank. fantástico. Doe een applauso.
We gaan even naar een kort woord. Nós também para palavra chiquito. U mag blijven staan, maar u mag ook een beetje gaan zitten. Bozo porque na parar, bozo por cinta também. Ik mag niet gaan zitten, ik zou wel even willen zitten. Mi que cinta, pero ya, mi no ta cinta. Oh, voelt u de power? Bozo ta cinta poder. Amen, de glorie van de Allerhoogste is dat. Gloria na es más alto, altíssimo. En dat Amém. komt door de naam van Jezus. En omdat we zingen over het koninkrijk. E nós cantamos over die reino de Deus. Oké, ik mag een klein stukje spreken. Ik hoop het kort te houden. Ik heb heel veel Bijbelteksten. Met de versículo die Bijbel. Oh, hallo broeder. God zegen. Ik had er nog nooit ontmoet. Gezonde. Bijbelteksten, want geloven komt door het horen van het woord van God. De versículo die Bijbel, maar sobra feita bin door entendimiento de palavra de Dios. We hebben gezongen. Dus ze canta, Yours is the kingdom. die bota el reino, Yours is the power. die bota el poder, Yours is the die glory. bota el gloria. Forever. Amen. Para sempre, amén. En ik kreeg aan het begin van dit jaar op mijn hart Y na comienzo de año, madre de mi corazón, om het hele jaar door te spreken. papia gente de año, Alleen maar over het koninkrijk. solamente over el reino. En gisteren vroeg iemand aan mij, wat is het thema voor morgen? Anto ayer we in punto que kuta el tema para mayang. Ik noem geen namen, maar ze begint met een S en eindigt op Andra. En zo nou te começar com S e te acaba com Andra. En ik zei koninkrijk. Me di el reino. En ze zei, oké. En die oké. Maar zo reageerde ik ook toen God het op mijn hart legt. Koninkrijk, preken over het hele jaar. Assim, a mim também reacciona ora Deus pode in meu coração para predicar over el reino gente de año. En ik dacht, wat weten we nou eigenlijk van het koninkrijk? En we pensa que nós sa di el reino. Ja, we weten, onze Vader die in de hemel zijt, uw naam wordt geheiligd. Nós sa Uw koninkrijk komen. Nós staat quando na cielo, bo reino bini. Maar als je het Nieuwe Testament erop openslaat, Pero ora nós abre el testamento novo. wordt koninkrijk wel 150 keer genoemd. 150 via el reino te worden mencionado. Zou het dan niet belangrijk zijn? Lo en nota importante e ore. Oh, u gelooft mij niet. Abonda quiere. Dan ga ik de Bijbeltekst erbij halen hoor. Nós vai lá que versículo in die Bijbel. Even kijken. Er is een PowerPoint, zie ik. But first, before I start, voordat ik begin, Dus nós começar voor die começamento. wil ik beginnen met iets leuks. Dat heeft alles te maken met die preek. Algo chistoso. Jantje komt aan de hemelpoort. Janchi tegen a porta di cielo. En ze zeggen dat Petrus daar staat toch? E na vez que Pedro te parinang. En Jantje wil graag naar binnen in de hemel. Anto Janchi que trenta cielo. Hij vraagt aan Petrus, hoe kom ik daar binnen? Et apuntra Pedro come te trenta cielo. Petrus zegt, dan moet je 100 punten verdienen. Pedro dice, "But you gana 100 punto." Oh, dat haal ik makkelijk, zegt Jantje. Dat haal ik makkelijk, zegt Jantje. Ah, esse não tem problema, Janchi te visa. Kom maar op, zegt Petrus. Ik ga elke zondag naar de kerk. Pensa que okay, começa a mencionar o punto na. Janchi de tur já domingo met de igreja. En ik bid elke dag. Tur dia met a oração. Nou, dat is 1 punt, zegt Petrus. Pedro dita punto. Ik help mijn moeder elke dag met afwassen. Met de ajuda de minha mama lavata yo tur dia. Dat is een half punt, zegt Petrus. Seita mitar punto, Pedro di. Ik help oudere mensen oversteken. Met de ajuda gente grande cruzakaya. Dat is een kwart punt, zegt Petrus. Er zit quarto de punto. Weet je wat Jantje zegt? Wat is Janchi de visa? Goeie genade, dat red ik nooit. Yo, wel, esse me alcança nunca. En Petrus zegt, je bent binnen. Pedro di, Europa te trenta. Daar, op dat punt, mogen wij, misschien wel moeten wij terechtkomen in ons leven. Nós chegamos na punto que nós visa para a graça de Deus. Ik red het niet zelf. Senhor, riba me mesmo me nota alcançar. Is iemand daar wel eens geweest? Tá tendo que tá chegando na punto 1. Oké, 2 personen. Dos zijn zo. Ik denk wij allemaal. Nós tour. Want de Bijbel zegt, Bijbel te visa. niemand is goed genoeg om bij God te komen. Nenhum persona da bom suficiente de sumes para que seja Deus. En daarom zingen wij over Yeshua. Wij zijn dus over de Yeshua. Want hij redt het wel, amen. É cita alcançar. Hij redt het wel, amen. É cita alcançar. Amen, oké. Amen.
We gaan naar Lucas 4, vers 43, als u mij niet gelooft. Lucas 4, versículo 43. Er staat, maar hij zei tegen hen, ik moet ook aan andere steden het evangelie van het koninkrijk verkondigen. Dat is de Heer Jezus. Jesus estava aqui na divisa, permitindo proclamar o evangelho de outro, evangelho de reino de outras cidades também. Want daarvoor ben ik uitgezonden, zegt de Heer Jezus. Pastor para esse me award mandar Jesus avisa. En hij predikte in de synagogen van Galilea. Andele predicada em sinagoga de Galilea. Het is niet zomaar iets. Dat is algo. Als de Heer Jezus zegt, ik wil en ga prediken het koninkrijk. Het evangelie van het koninkrijk. Ora Jesus avisa me vai predicar o evangelho de reino. Want daarvoor ben ik uitgezonden. Para esse me award mandar. En hoe vaak horen wij iets over het koninkrijk? E quando piano se tem algo over de reino. Over de inhoud van het koninkrijk. Over de qual o reino te come e beber. Toch niet heel vaak. No mas já. Johannes de Doper. Juan Bautista. Aan het begin van zijn bediening. Hij zei, bekeer u, want het koninkrijk der hemelen is nabijgekomen. Na começamento de seu ministério, ele disse: converti-vos para o reino de cielo da chega seca. De apostel Paulus. Hij Pablo predikte apostel. het koninkrijk van God en gaf onderwijs over de Heer Jezus Christus met alle vrijmoedigheid, ongehinderd. Ook Paulus. Pablo a predicar o reino de Deus e a dar um estudo over de Senhor Jesus Cristo. Maar ik zie dat jullie mij nog steeds niet geloven. Permite-me você não quer ter ainda. Daarom gaan we naar de Heer Jezus zelf. Dus vai ser Jesus mesmo. Van toen af, Matthäus 4 vers 17, begon Jezus te prediken. En te zeggen, bekeer u, want het koninkrijk der hemelen is nabijgekomen. Jesus mesmo a predicar bisa converti-vos para o reino de Deus, o reino de cielo chegando seca. Is het eerste wat hij zegt bij zijn bediening. Esta é a primeira coisa que ele disse na seu ministério. En aan het eind van zijn leven. E na final de sua vida. Hij heeft zichzelf, nadat hij geleden had, ook levend aan hen vertoond. Dus na de kruisiging, na de wederopstanding, met veel onmiskenbare bewijzen, 40 dagen lang, waarbij hij door hen gezien werd en over de dingen sprak die het koninkrijk van God betreffen. E depois que ele ressuscitar, quando ele sofre, era mostrar seu mês na seu discípulo 40 dias largo. Então, ele papi over de coisa tocando o reino de Deus. Dit is de Heer Jezus zelf die het bevestigt. Jesus mesmo confirma isso aqui. En wij leren heel weinig over het koninkrijk. E nós assim, over tiki over de reino. Wat mij opviel is wat de Heer Jezus in het volgende vers zegt. Lo qual uma nota que Jesus disse no seguinte versículo. Voorwaar, ik zeg u, wie het koninkrijk van God niet ontvangt als een kind, zal het niet binnengaan. Jesus disse, es que não recebi o reino de Deus, maneira mucha lo no 30 adem. Wat is er opvallend aan een kind? Wat is er verschillend tussen een kind en een volwassene? Que é a diferença entre mucha e adulto? Een kind maakt zich geen zorgen. Mucha não te preocupa com isso. Een kind maakt zich geen zorgen. Mucha não te preocupa com isso. Matthäus 6 vers 33. Mateus Hij doet het niet meer. 6:33. Maar zoek, we kennen het allemaal. Zullen we samen lezen? Maar zoek eerst het koninkrijk van God en zijn gerechtigheid. En al deze dingen zullen u erbij gegeven worden. Ele diz, pero busca primeiro o reino de Deus e sua justiça, e toda coisa a glória do a seca na vossa também. Ik begrijp, ik ga een beetje snel. Maar u kunt alles terugvinden op YouTube. Ik begrijp, ik ga een beetje snel, maar je kan alles terugvinden op YouTube. Ik probeer een beetje de flow erin te houden. We maken ons zorgen. Nós está preocupado nos mês. Ik maak me zorgen, waar zijn mijn muzikanten? Me está preocupado mês, onde musicantes andar. Ik maak me zorgen altijd over de tijd. Me está preocupado mês para o tempo. Mijn vrouw roept amen. Me casa de amen.
Maar God zegt, maak je geen zorgen, want als je zorgen maakt, ben je niet als een kind. Pero Deus me dice, no preocupado, se pode preocupar por nota maneira mucha. En kom je het koninkrijk niet binnen. Então, por nota drenta e reino de Deus. Je blijft buiten het koninkrijk. Wat ik er para fora de reino. Kunnen we het nog volgen? Você pode seguir ainda? Oké. Ok. Dit is een flinke. En dan komen de fariseeën. Die zetten de Heer Jezus onder druk. En ze zeggen, waar is dat koninkrijk van God dan? Wanneer het koninkrijk van God zou komen. En Jezus antwoordde en zei, het koninkrijk van God komt niet op waarneembare wijze. Je kunt het niet zien. En men zal niet zeggen, zie hier of zie daar. Want zie, het koninkrijk van God is binnen in u. Ik heb er zo vaak overheen gelezen. Het koninkrijk van God is binnenin ons. Dus Lucas te besekinan, ore fariseu na pontra Jesus. Que ora é reino de Deus lobini, Jesus contesta, é reino de Deus não te pedi na forma como por mire. Então ele lobisa, mira aqui tá of aita, pero é reino de Deus está ding boso. Maar ja, hoe werkt dat dan? Então ele com esse tem em outro. Als het koninkrijk van God binnenin ons, hoe ziet dat dan eruit? Se é reino de Deus está ding nos, En hoe com komen we esse daar tem dan? outro. The kingdom of God is within you. Find it. É reino de Deus está ding bom, aí. Vond het zo mooi. Toen ik erover nadacht, Maar uma pensa tripa maar ensina bonita. kwam ik uit bij Jozua 1. Venga na Josué capítulo 1. Ik maak me geen zorgen, maar dat ding doet het niet. Jozua 1, en ik ga het niet helemaal voorlezen, maar we kennen dat gedeelte. Josué capítulo 1, nós vamos ler, pero vai para abrir. En het mooie van Jozua is dat hij eigenlijk heet Joshua. Joshua eigenlijk maar Joshua. Joshua is een heenwijzing naar Yeshua. Joshua dat deriva de Yeshua. En Yeshua betekent God redt. Yeshua que meni Deus te salva. En Jezus leidt ons in het koninkrijk. E Jesus te salva nos para el reino. En Joshua leidt ons in het beloofde land. E Joshua te nos en terra prometida. Maar wat gebeurt er als het volk het beloofde land binnenkomt? Pero kita passa ora e pueblo te drenta e terra prometida. Kunnen jullie mij helpen? Dus agora, Wat gebeurt er als Jozua het beloofde land binnenkomt? kita passa ora Joshua drenta e terra prometida. Krijgen ze al het land cadeau? Okay? Krijgen ze al het land cadeau? Dan je die regalo, Ze moeten nieuw land innemen. dan denk je toe meer over. Oh, het koninkrijk van God is in mij. Oh, reino de Deus dat ding me. En er zijn nog gebieden die we moeten innemen. En dat ding terreno na consigo Ghana ainda. Herkent u dat? Wat reconhecesse, Want soms hebben we nog gebieden in ons leven die nog niet veroverd zijn. pastor timbiano sin terreno na denos vida kuno awaru tuma over ainda. Die nog niet genezen zijn. Kuno da sana ainda. Die nog niet bevrijd zijn. Kuno da libra ainda. Die nog niet overwonnen zijn. Kuno da Ghana ainda. We hebben erover gezongen. Dus kan het origine. Verslaving, depressie, neerslachtigheid. Addiction. Atadura, addiction, ansiedade. En die gebieden gaan we het vandaag over hebben. En dan zijn we over die terreno na EAW. Dit was de inleiding. Dat zeg ik dat we de introductie. Want kom je in die gebieden, Zo orba dren ding terreno na E. staat er in Jozua 1 tot en met 9, 3 keer tot 4 keer, wees sterk en moedig. De Joshua 1 para 3 4 bia. Seja fuerte y ten courage. En niet sterk en moedig met spierballen, No fuerte di músculo, maar sterk en moedig in de geest. pero fuerte y courage espiritual. Amen. Amen. Dat betekent dat we kracht nodig hebben, Que mostre los pesteri força, moed nodig hebben, vrijmoedigheid. courage. Om te blijven komen bij die troon van genade. Para quedar bem na trono de gracia. En is niet altijd makkelijk. E não sempre tá fácil. Als jij nog gebieden hebt Se tem terreno na ainda, waar angst, schaamte en schuld regeert, também tem medo, ansiedade, tá reina ainda. spreek ik vanavond tot iemand. Me tá papel com o ave noite. Oh, dan ga ik tot de muzikanten spreken. We komen er wel, want we werken ergens naartoe. Dat zeg je nou, ik ga camina. Goeie genade, dat red ik nooit.
Wacht even, ze denken hoe dit goed te vertalen. Zeg maar in het Nederlands, ik red het nooit. Ja, Ik haal het nooit. En En ik weet dat er ieder van ons op dat gebied is gekomen. No stuurta hier en ik heb een spiso kuvan ribe mi mes min opor. Ik zal een voorbeeld geven. Doe een exempel. Dit kan een bord zijn wat in uw koninkrijk, in zijn koninkrijk, in u staat. E borsi aqui porta ding in reino ding nos. Werk in uitvoering, gevaarlijk terrein. Trabalho ouro exercer terreno peligroso. Dus als het koninkrijk van God in ons is, Si reino de Dios está ding nos, zijn we er niet om mensen naar de hemel te brengen, no tapa nos hiba hende shelu, maar de hemel naar de mensen te brengen. pero hiba shelu na hindera. Bent u het mee eens? Wat is het eens kumi? Ook niet, hè? No. Wij zijn er om de hemel naar de mensen te brengen. Want het koninkrijk van God is in ons. Nós tem patrese em reino de Deus que ding nos na hindera. Als u nog niet overtuigd bent, dan gaat het nu komen. Si você não convencina, oor me. Wat heeft dit nou met de preek te maken? Que sabe nem de bergo e predicação. Dit is een enorm groot vliegtuig. Sabe avião hobby grande. De A300, Airbus A380. Airbus A380. Ik wil u een vraag stellen, misschien mag de muziek even iets zachter, broeder. Música porta mas bom, dankie. Hoeveel kilo mag deze Airbus wegen, maximale startgewicht? Quanto peso, quanto quilo é avião aqui tem mais de pisa para subir? Maximaal. Maximaal. Niet, wees niet verlegen, roep maar. Diz bisa number. Iets harder, want ik... Iemand zei een ton. Een ton. Oké, wie biedt er meer? Een ton. Een Wie ton. biedt er meer? Meer? Ah ja, maar je werkt bij Correndo. Nou, dat mag niet. 5 ton. 5 ton. Oké. U zit in de buurt, zuster. U zit er Wat is zeker, wat u is zit er zeker? maar 75.000 kilo naast. We Hij vallen mag- 75.000 kilo. Hij mag 575.000 kilo wegen. E tem mais de pisa 575.000 kilo. Wil die starten? Para por subir. Maar misschien heeft u ook wel eens deze gedachte gehad. Pero quizás va pensar essa aqui também. Hoe krijg je zo'n gevaarte van de grond? Com coisa assim por lanta for de suela. Toch? Toch? Hoe krijg je zo'n gevaarte van de grond? Como por lanta coisa grande assim. Dat is mijn vraag vandaag aan u. Essa é a minha pergunta na boa ave. Hoe krijgen wij het koninkrijk van God van de grond? Conosco por lanta e reino de Deus for de suela. Hoe krijg je dit vliegtuig van de grond? Mag ik antwoorden alstublieft? Como por sai é avião aqui foi tira. Aerodynamics. Ja, je bent te snel. Oké. U zegt snelheid, heb ik gehoord. Snelheid. Dus het vliegtuig moet een horizontale snelheid krijgen van 300 km per uur. É avião tem que chegar velocidade de 300 km per hora. En dan gaat hij vanzelf omhoog. Até de mesa de subir. Vanwege Door die. de vorm en de snelheid. Maar welke wet houdt het vliegtuig aan de grond? Pero qual lei dat tem o avião a bom? De wet van de zwaartekracht. A lei die zwaartekracht. U gaat door voor de wasmachine. De wet van de zwaartekracht houdt het vliegtuig aan de grond. A lei die zwaartekracht. Como diz zwaartekracht no pavimento? En we hebben net gehoord dat snelheid nodig is. Wat is die velocidade? En dan komt er een andere wet en die heft deze wet op. En er is een andere lei dat surpassa a lei die zwaartekracht. En dat is de wet van de aerodynamica. En er is een lei die aerodynamica. Er is een andere wet ingesteld door God en die heft de wet van de zwaartekracht op. Ik ben een andere lei, dus criada por Deus, que nullificar a lei die zwaartekracht. En 575.000 kilo gaat zomaar de lucht in E 575.000 kilo dat subir. en blijft in de lucht. E da queda de lado também. Wat er nodig is, Que é necessário is dat het vliegtuig in beweging moet komen. que o avião começa a mover. En dit is de link. Essa aqui é link. Het koninkrijk van God moet in beweging komen. É reino de Deus começa a mover. Het koninkrijk van God is in ons. O reino de Deus está em nós. Dus
Dus, wij moeten in beweging komen. nós temos que começar a mover. En daarom is het fantastisch dat u hier vanavond bent. En daarbij zit het fantastisch que nós temos a noite aqui. En niet buiten aan het barbecuen E não para voor de barbecue, of naar de film. of gewoon wij cine, Maar dat we hier in beweging komen. pero aqui na nós começa a mover. Maar lieve mensen, dit is alleen de startbaan. Pero isso aqui tá começa só, start só. Want we gaan een afstand rijden. Dus nós vai correr uma In distância. beweging komen. Começa a mover. Om het koninkrijk van God in beweging te brengen. Para trazer a reino de Deus em mover. En tegelijkertijd hebben we wat nodig in het vliegtuig. E mesmo hora não precisa algo em avião. Het vliegtuig vliegt niet zonder O avião não bola sim, zonder brandstof. sem combustível. Zonder brandstof. Sem combustível. Wij waren aan het loven en het prijzen net. Nós estamos a alabar Deus agora. We waren aan het bidden en het springen net. Nós estamos a fazer oração e bale agora. Dat is de brandstof die de motor in beweging zet. Esse é combustível que está põe o motor mover. En wat is dan de motor? Aqui está o motor. Vorige week, nee, wanneer was het? 2 weken geleden? Pinksteren. Semana of 2 semanas passar. De Heilige Geest. Espírito Santo. De Heilige Geest heeft het nodig dat wij in beweging komen. Nós precisamos do Espírito Santo para nós começar a mover. Want als er een gebied is, in het koninkrijk, Porque se tem terreno dentro do reino, dat heet angst. que tem medo, Wat voor gevolg heeft angst? que consequência medo tem? Angst verlamt. Angst paralisar. Er komt geen beweging meer. Medo te paralisar, não tem moveção mais. Dus wat we net zagen, u zag het misschien niet, maar van hier zagen wij het. Por agora mire, pero de aqui não são aqui. Dat de gebieden werden vrijgezet in Jezus' naam. Que o terreno na ordem liberado em nome de Jesus. Dat er mensen in beweging kwamen. Que é na abinde moveção. Dat de vlaggen in beweging kwamen. Que é bandeira na abinde Mensen moveção. begonnen te springen en te juichen. E na começa a alabar e bula para Deus. Niet voor onszelf, Não para maar voor de nós, Allerhoogste Heer. pero para Deus Altíssimo. En tegelijkertijd vindt er genezing plaats in de naam van Em Jezus. mesmo momento, salvação autobulgada em nome Amen. de Jesus. Amen. Gebieden worden vrijgezet. Terreno na ordem liberado. En volgende keer bent u het die hier staat te springen en te juichen en te zingen. E outra vez, a outra para aqui, riba da canta e bula para Deus. Ik hoor geen enthousiaste mensen. Mas não tem nenhum entusiasmo. Maar het gaat nog wel komen. Pero também não sei. Want we gaan nog verder worshipen. Pois nós seguir. Weet u waarom? Pois sabe como? Want we willen graag dat het koninkrijk van God in beweging komt. Pois nós quer para o reino de Deus dentro em moveção. Dat het koninkrijk van God van de grond komt. Para o reino de Deus lanta voor riba terra. En dat we andere gebieden zullen betrekken. Que nós conquistar outro terreno não. Daar waar mensen nog niet geloven. Caminha ainda nota querer ainda. Dat we van deze startbaan afkomen. Que nós lanta voor die pista die pista. Oh, als u ermee eens bent, zeg amen alsjeblieft. Se você não eens pista, amen por favor. Oh, gelukkig, gelukkig. Ik denk, ik sta hier onzin te verkondigen. Maar het valt reuze mee. Dat is het ook, hè. Ik heb u ook nodig. Nós precisamos outro. Want gezamenlijk gaan we dat vliegtuig de lucht in jagen. Junto nós vai landa em avião. Maandag gaan we vliegen, Geertje en ik naar Aruba. Já nós vai voar bij Aruba. Als wij te veel bagage meenemen, Se nós vai com muito equipagem, mogen we niet vliegen. nós não tem mais de bij de avião orem. Want het vliegtuig is dan te zwaar belast. Para sobra avião tem peso demais orem. En misschien bent u hier vandaag Quizás botar aqui na ave en is uw hart te zwaar belast. e o coração tem peso demais. Ik ga er geen uitgebreide genezingsdienst van maken. Nós vamos fazer serviço de oração elaborar. Maar ik krijg het wel op mijn hart om daar op dit moment voor te bidden. Para me dar sentir meu coração para oração pensei agora aqui. Mensen die te zwaar belast zijn, te lang. Ele não ocupa hoop tempo, tem muito peso En no ervaren coração. dat er geen beweging komt in hun geloofsleven. E não tem moveção dentro da vida de fé. En ik heb slecht nieuws. Tem mal notícia. Dat kan zomaar het hele vliegtuig ophouden. Esse por stroba inteiro é avião. Dus het is belangrijk dat er vrijgezet worden. Que é importante para ter liberação. Minder belast het vliegtuig ingaan.
30 avião com menos peso. En gezamenlijk het koninkrijk verheven laten worden. E junto lança el reino voor die terra. Oké. Dit korte moment wil ik gebruiken Because é o momento aqui om te bidden. para a oração. Heer Jezus, u heeft het vandaag gehoord. Senhor Jesus, patente não sabe. En we danken u dat u hierbij bent. E nós agradecemos que você está junto conosco. Met alle eerbied noem ik u gezagvoerder. Cultuur, honor, cultuur, respect met hem, abo e kapitein. Want u bepaalt. Zodat abo te decidi. U heeft bepaald. Abo a decidi. Heer, help ons Senhor, ajuda-nos. het koninkrijk in beweging te krijgen. Para laga el reino binding movation. Help ons nieuwe gebieden in te nemen in ons hart, in ons leven. Ajuda-nos a terreno novo de nos coração, de Ga nos rond vida. met de kracht van de liefde van uw Heilige Geest. Com o amor de vosso Espírito Santo. En raak aan, Heer. E o poder de vosso Espírito Santo toca, Senhor. Precies op dat gebied in hun hart Riba e terreno, riba nos coração. waar een aanraking nodig is. Começa de botoque. Als we de ogen gesloten houden, Nós teremos vamos será. mag u gaan staan op de plek waar u zit. Borlante para caminho botar. Als u daar een aanraking nodig heeft vandaag. Se vamos ser de toque de Senhor awe. Als u weet, ik ben te zwaar belast. Se você me tem sobrepeso, Ik wil weer in beweging komen. me quer treinar de movição a trobe. Ik wil meer in beweging Me komen. quer treinar mais de Ik heb u movição. nodig vandaag. Me tá inevitável. Gaat u maar staan. Lanta para. En ja, ik sta hier ook. Me dá para aqui não. Want elke dag merk ik weer, Heer, ik heb uw grenzen nodig. Passou todo dia me disse, Senhor, me mestre, Ik heb uw grenzen nodig. me mestre de bo fronteira não. Misschien bent u niet gaan staan omdat u niet durft. Quizás quando nós lanta para. Juist gaat u nu staan. Bono tem coragem, pero. Door de angst, door de schaamte, door de schande heen. Botigo para com vergonha, Ja, com medo, dat zijn lanta mega para toch. overwinningen. Dat zijn mega overwinningen voor het koninkrijk. Tem mais terreno para ganhar para el reino. Dus Heer Jezus, dank u wel voor degenen die zijn gaan staan. Senhor Deus, dank para isso com a lanta para. En voor degenen die niet zijn durven gaan staan. E para isso com nota tem coragem para lanta Leg para. uw genezende hand op hen. Pode bom mang de sanação ribanang. Opdat er genezing zal plaatsvinden. Com sanação no tumo lugar. Van angst, De medo, twijfel, dúvida, ongeloof. falta de fé, Vader, onzekerheid. inseguridade, Die niet van u komt. com nota bem de abo. Kom met uw hand en genees, Heer. Bingo bom mang insana. Kom met uw hand en heel, Heer. Bingo bom mang assim completo. Spreek woorden van gezondheid, genezing, herstel uit, Heer. Nossa própria palavra de sanação, de restauração, Senhor. Bevrijding, verlossing, genezing. Liberação, salvação, Op dit sanação. moment No momento aqui, voor uw hart. para o coração. In Jezus' machtige Em naam. nome de Jesus. Ontvang het in geloof. Receber em fé. In Jezus' machtige naam. Em nome poderoso de Jesus. En het volk zegt, E o povo de Deus te avisa. amen, Amen. amen. En als je het Amen. ontvangen hebt, geef de Heer een klap Para op. receber do Senhor aplauso. Halleluja. Amen. Halleluja. Want God is een goede God. Deus é bom Deus. Want luister, misschien heeft u wetten gehad in uw leven. Eén wet kan zijn oog om oog. Quizás Tand pode om tand. ser do lei não pio de bebida. Een wet Ovo kan ovo. een man mag niet Homem, pessoa não te mag huilen. Oh, dat is een harde. Eens een dief. Wie voor een dubbeltje zal nooit een... Stijf, kwartje toch, broeder. Sorry dat ik lach. Kwartje worden. Kinderen die vragen. Oh, en dat is een vloek geweest in mijn leven, lieve mensen. Você dá uma lição de minha vida. Gosto de bisa mostrando que puntra te word saltando, dan een beurt. We zaten in de kerk We zaten in iglesia. en ik hoor alleen, hou je mond. Cara, we tenen Raymond Serowoka. Kijk recht voor je uit. Wak bodilanti. Niet bewegen. No move. Niet ademen. No halo rosea. Maar ik hoor alleen maar niet. En God heeft ons geroepen om te bewegen. Pero Deus llama-nos para mover. Hoeveel keer staat er, sta op, Quando we en de bisa, Ga heen. Vai. pak op, Landa para. kom in beweging. 30 de movição. Zullen we gaan staan ter eer en glorie van zijn grote naam? Dan gaan we verder zingen. Nós vai landa para, nós vamos canta. Want dan komt er een wet in Johannes 13 vers 33. De Juan 3,
versículo 33. Er staat: een nieuwe wet geef ik u. Een nieuw gebod. Un mandamento novo me dou na vosso. Welk gebod? Que mandamento? El pecado lief. Heb elkaar lief. Estima outro. En deze wet heeft die oude wetten opgeheven. Amen. Heeft die oude wetten opgeheven. Want in zijn woord staat: mijn volmaakte liefde drijft alle angst uit in Jezus' naam. In Jezus' naam. Mijn perfecte liefde drijft alle angst uit. Mi amor perfecto da In corretor Jezus' naam. medo. In nome de Jesus. Halleluja. Zullen we de Heer een klap overgeven? Dat is een applaus. Dank u wel voor uw geduld. God is goed. Ik heb een volgend lied. En die is, sorry, in het Nederlands. Ik hoop dat u mij vergeeft. Voor 1 keer nog. Dankjewel. Zullen we de broeder een applaus geven? Zomaar spontaan, spontaan. In het Engels is het No Longer Slaves. Maar in het Nederlands, ja, niet langer slaaf. En ik hoop dat de tekst te projecteren is. Maar hij gaat als volgt. Ik hoor een melodie. Ik hoor een melodie. Als een symfonie. Als een symfonie. U omringt mij met een lied. U omringt mij met een lied. U bevrijdde mij. U bevrijdde mij van mijn vijanden en neemt mijn angsten weg. Zing maar, ik ben niet langer. Ik ben niet langer een slaaf van angst. Oh, ik ben een kind van God. Ik ben niet langer een slaaf van angst. Oh, ik ben een kind van God. U hebt mij gezien. U hebt mij gezien. In mijn moeders schoot. Liefde. Liefde in mijn naam. Nu ben ik uw kind. Nu ben ik uw kind. Een deel van uw gezin. Uw hart klopt in mijn hart. Ik ben niet langer een slaaf van angst. Oh, ik ben een kind van God. Ik ben niet langer een slaaf van angst. Oh, ik ben een kind van God. Zing ho, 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 ho,
a slave to fear. Oh, I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. Come on. Ik ben een child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. Oh, wij zijn uw kinderen, heren. Wij zijn uw kinderen, heren. Halleluja. Halleluja. Prijs uw eigen naam. I know who I am. Halleluja. In hem hebben we een nieuwe identiteit gekregen. Halleluja. Kinderen van de Allerhoogste. Oh yes. We are a chosen generation, called for to show His excellence. All I require for life, God has given me, and I know who I am. We are a chosen generation, called for to show His excellence. All I require for life, God has given me, and I know who I am. I know who God says I am, where He says I am, where He says I'm at. I know who I am. I know who God says I am, what He says I am, where He says I'm at. I know who I am. We are a chosen generation. We are a chosen generation, called for to show His excellence. All I require for life, God has given me, and I know who I am. We are a chosen generation. We are a chosen generation, called for to show His excellence. All I require for life, God has given me, and I know who I am. I know who God says I am, where He says I am, where He says I'm at. I know who I am. I know who God says I am, what He says I am, where He says I'm at. I know who I am. I'm walking in power, I'm walking in miracles, I live a life of favor. I know who I am. I'm walking in power, I'm walking in miracles, I live a life of favor. I know who I am. Take a look at me, I'm a wonder. It doesn't matter what you see now. Can you see His glory? I know who I am. Take a look at me, I'm a wonder. It doesn't matter what you see now. Can you see His glory? I know who I am. Oh, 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 oh. I know who I am. Oh, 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 oh. I know who I am. Oh, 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 I know who I am. Oh, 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 I know who I am. Damos un grito de alabanza. Hallelujah. I'm walking in power. I'm walking in miracles. I live a life of favor. I know who I am. I'm walking in power. I'm walking in miracles. I live a life of favor. I know who I am. 1, 2, I'm walking in power. I'm walking in miracles. I live a life of favor. I know who I am. I'm walking in power.
Take a look at me, I'm a wonder. It doesn't matter what you see now. Can you see His glory? I know who I am. Take a look at me, I'm a wonder. It doesn't matter what you see now. Can you see His glory? Bring it down, bring it down. Take a look at me, I'm a wonder. Cante. Doesn't matter what you see now. Grite. Can you see His glory? Hey, I know. Bisay duro. Take a look at me, I'm a wonder. It doesn't matter what you see now. Can you see His glory? Vamos a gritar. Oh, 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 oh. I know who I am. Say oh. Santo contento Benochi. Hallelujah. Bisa sumanimo, rejoice. Bisa rejoice. Rejoicing. Rejoice. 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 Bisa mina, bisa mina, bisa. Rejoice. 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 Dance and praise Him. It doesn't matter what comes my way. The greater one lives inside of me. 1, 2, 3, say His name is Jesus. I'm born a winner, more than a conqueror. I'm a heir of His kingdom. Filled with rejoice, rejoice, rejoice. Laten we ons van 3 uur laten zien aquí. Pas nós estamos grita rejoice, tiki abau, tiki lauchos. Penso que nós devemos beber coffee, nós temos um pastete, beber tiki juice aí fora. Pero lá nós terá tiki bom. Bom? Bisamina. 1, 2, 3. Rejoice. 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 More than a conqueror. More than a conqueror. Rejoice. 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 More than a conqueror. Rejoice. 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 No, rejoice. More than a conqueror. Rejoice. Hallelujah, hallelujah.
Mi porra je basta trove dum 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 dum. Dale para mi tene. 1, 2, 3. E basta. Ik probeer kon stop. Bire sunko te sinta van niveau. Zeg degene naast u. Hey, abota mas vencedor. Dizele. Hey, Anto boti maki puye. Lanta mi sonho. Hey. Bota mas vencedor. U bent meer dan overwinnaar. Ja. Oké. Anto. Si sumba ni bota sinta inanang. No ti masya gani kanta, of eta kanta bom. Dice, hey, tenegi, laga nos makandu kosunto. Nos tibe alaba, Senhor. Lo dice assim aqui. 1, 2, 3. Anto assim, no canta muito duro na orelha. 1, 2. Rejoice. Rejoice, Rejoice. rejoice, Rejoice. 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 More than the conqueror. rejoice. Come on. Rejoice, Rejoice. rejoice, Rejoice. rejoice. Oh, more than And the conqueror, more than a conqueror. more than a conqueror, More than a conqueror. more than a conqueror, More than a conqueror. more than a conqueror, More than a conqueror. more Come on, say. than a conqueror, More than a conqueror. more than a conqueror, More than a conqueror. more than a conqueror, More than a conqueror. more than a Hey, conqueror. more than a conqueror. Hey, rejoice. Rejoice, Now rejoice. rejoice, Now rejoice. rejoice. Now rejoice. More than a conqueror. Rejoice. Rejoice, Now rejoice. rejoice, Now rejoice. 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 More than a conqueror. Oh, we praise you. Ja, je ziet de mensen willen nog niet naar huis. Ga door, broeder. Aleluia. Deus tá bom, amém? E não duvida, over sa mijn casa bij Nochi komende week. Vergeet niet, de vreugde van de Heer is ons kracht, amen? Halleluja. Alegria di Senhor tá fortaleza para nós. Bisa suma ni bo, puye, hey. Alegria di Senhor tá fortaleza para nós. Não dorme, bisa não dorme. Vem. Amém. E quando bom, alegria do Senhor não tem nada a ver com o ducho que você sentiu. Alegria do Senhor está escojo. Nós está escoger a noite para nos alegrar nos meses do Senhor. Amém. Si tuvieras fe como un grano de mostaza, eso lo dice el Señor. Si tuvieras fe Como un grano de mostaza, eso lo dice el Señor. Tú le dirías a la montaña, muévete, muévete. Tú le dirías a la montaña, muévete, muévete. esa montaña se moverá. Esa montaña se moverá. Se moverá, se moverá. Esa montaña se moverá. Se moverá, se moverá. Esa montaña se moverá. Moverá, se moverá. Si tuvieras fe como un grano de mostaza, Eso lo dice el Señor. si tuvieras fe como un grano de mostaza, Eso lo dice el Señor. Tú le dirías a la montaña, muévete, muévete. tú le dirías a la montaña, Muévete, muévete. esa montaña se moverá, Se moverá, se moverá. esa montaña se moverá, Moverá, se moverá. esa montaña se moverá, Se moverá, se moverá. esa montaña se moverá, Se moverá, se moverá. dirías A la montaña. Muévete, muévete. Tú le
a la montaña. Muévete, muévete. Esa montaña se moverá. Se moverá, se moverá, Esa montaña se moverá. se moverá, Esa montaña se moverá. se moverá, se moverá, Esa montaña se moverá. se moverá, se moverá. Tú le dirías a esa montaña: muévete, muévete, muévete. Tú le dirías A la montaña, muévete. Muévete. Esa montaña se moverá, se moverá, se moverá, esa montaña se moverá. se moverá, se moverá, Esa montaña se moverá. se moverá, se moverá, Esa montaña se moverá. se moverá, se moverá. Muévete, montaña, muévete. Muévete, montaña, muévete. Muévete, montaña, Muévete, muévete, montaña, muévete. Muévete, montaña, muévete. Muévete, montaña, muévete. Muévete, montaña, muévete. Muévete, montaña. Esa montaña se moverá, esa montaña se moverá. se moverá, se moverá, Esa montaña se moverá. se moverá, se moverá, Esa montaña se moverá. se moverá, se moverá. Aleluya. Aleluya. Vos andas sin goza de ¿Verdad que noche. sigue goza? E prometo que nós seguimos, nós queremos anunciar você uma coisa muito importante que nós temos. Prometo que nós vai, esse aí está bendicionar. Tem bendicionar, amém? É um cupor, é um cutim. Nós também temos collecta agora aqui. É um cutim, quando diz donação de coração para o Senhor. Nós estamos em momento que vou fazer. Nós estamos passando uma conta na loja. Então, tanto que nós estamos passando uma conta na, nós também cantamos cantiga para você. Oh, nós também cantamos cantiga junto, já? Cada santo nós estamos em oração para a Senhora agora aqui. Nós pedimos uma bendição para tudo que também do na Senhor Deus. Cada santo tanto sunang ku por duna e sunang ku kiasi coisa extra para o Senhor Deus e sunang ku não por duna. Cada santo mira nosso coração, Senhor, e aceitar a ofrenda que nós também donamos aqui de nosso coração. Nós pedimos bendição essa aqui de nome de Tata, de Yu e de Espírito Santo. Amém. E a noite nós está claro para nós adorar o Senhor. Amém? Amém. Você anda cansado, nós podemos andar para orar assim, né? Aleluia. Nós vamos fazer um take it easy. I've got my mind made up and I won't turn back because I want to see my Jesus someday. I've got my mind made up and I won't turn back because I want to see my Jesus someday. I've got my mind made up and I won't turn back because I want to see my Jesus someday. I've got my mind made up and I won't turn back because I want to see my Jesus someday. Like me, hermano, goodbye world, say goodbye world. I stay no longer with you. Goodbye pleasures of sin. I stay no longer with you. I made up my mind to go God's way the rest of
I want to see my Jesus someday. I've got my mind made up, and I won't turn back, because I want to see my Jesus someday. I've got my mind made up, and I won't turn back, because I want to see my Jesus someday. Hallelujah. Oh, we praise you, Lord. We praise you, Lord. Oh, we praise you, God. Oh, we praise you, God. Hallelujah. Oh, we praise you. Glory. Glory, glory, Lord. We give you glory, Lord. Glory, glory, Lord. You are a mighty God. Glory, glory, Lord. We give you glory, Lord. Glory, glory, Lord. You are a mighty God. Glory, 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 glory. Glory, glory, Lord. We give you glory, Lord. Glory, glory, Lord. You are a mighty God. No one, nobody can stop me from praising my Jesus. Nobody can stop me from praising my Jesus. Nobody can stop me from praising my Jesus. No, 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 no. Nobody can stop me. Nobody can stop me from praising my Jesus. Nobody can stop me from praising my Jesus. Nobody can stop me from praising my Jesus. No, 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 no. Nobody can stop me. Hey, glory, glory, Lord. We give you glory, Lord. Glory, glory, Lord. You are a mighty God. Oh, glory, glory, Lord. We give you glory, Lord. Glory, glory, Lord. You are a mighty God. You are a mighty God. You are a mighty God. You are an awesome God. You are an awesome God. You are a mighty God. You are a mighty God. You are a mighty God. Hallelujah. Oh, we praise you. Alabamos, Señor. Me quero recordar do Rumang com chamar nos tinos Bible Study. 8 horas, Sandra. Mitari 8. Tu Rumang corda chamar nos tinos Bible Study mitari 8. Amém? Amen. Aleluia. Aleluia. E nós recebemos bendição ave. Nós todos recebemos bendição ave. 12 anos só. Nós todos recebemos bendição ave. Amém, amém. Laga nós straks nos mãos dilante. E laga nós reza. Tada santo nos está bendicionar sala aqui, Senhor. Nós amamos danke que nos pora bem a noite que nanang. Danke, Senhor Deus, para nosso irmão Jos Reivos, para bendicionar-nos com a palavra aqui de reino de Deus, Senhor Deus. Sim, Senhor, nós estamos mira que nós estamos participante vivo, Senhor Deus, do reino, Senhor Deus. E que nós temos que ativar isso aqui, que nós mesmos temos bem de movição. Danke que vai abrir nos voos e aqui, Senhor Deus. Tada santo, acompanhar-nos para nós estar em casa. Tada santo, e bendicionar-nos família de casa também, em nome de Cristo Jesus. Amém. Amém. Primeiro que nós vamos a maneira, nós sabemos que é Bible School.
tá chamar quanto hora tá? Mitari 8, você tour tem invitar. Tem coffee grátis, dus você pode vir. Para mim que você vai nós vamos tomar coisa que nada, tem algo de comer e beber tó. Popcorn, tem popcorn. Boa noite. Eén lied toch? Ook zeg